Kurt Rogiers, alias Alexandre Delannoy uit de serie Sarah, zet de secretaresses in de bloemetjes. 500 vrouwen werden door hun baas genomineerd tijdens een VTM-actie. De bekende acteur verraste de winnaars met een onverwacht bezoekje. Ja, ik verschoot nogal. Het kwam eigenlijk een beetje onverwacht. Ja, het is een verrassing natuurlijk. Hè. Ook Katrien van Hazenbroek kreeg een bloemetje en 3 zoenen. De collega's van Katrien schreven haar in voor de wedstrijd omdat ze volgens hen een secretaresse is die voor iedereen klaarstaat. Omdat we vinden dat ze de secretaresse is eigenlijk van iedereen een beetje hier op Bureel. Normaal is ze secretaresse van de bazen, maar als wij er niet door geraken of zo, dan is ze altijd bereid om te helpen. Dat je eigenlijk altijd bij haar terecht kan. En iedereen gaat eigenlijk, als er iets is of het ligt iets op haar liever of zij liever, dan gaat iedereen eigenlijk altijd wel direct naar de secretaresse. En zij blijft eigenlijk altijd het luisterend oor en doet eigenlijk heel veel voor ons eigenlijk. Ze springt overal bij waar ze kan. Katrien zelf blijft er heel nuchter en bescheiden onder. Ik ben gewoon mezelf. Ik ben niet zo speciaal. Maar jawel. Maar nee. Ja, dat zie je toch, dat onmiddellijk dat een hele fijne werkkracht is op de vloer. En ik denk dat ze haar daarmee wouden belonen. Hè. Ik denk dat dat leuk is, iemand zoals Katrien hier op het bedrijf hebben. Ook werfsecretaresse Katrien Tindemans kan op een attentie van Kurt Rogiers rekenen. Hoewel ze op de hoogte was van het bezoek, zat ze de hele dag vol spanning te wachten op zijn komst. Ja, het was wel leuk, spannend, omdat ik het ook wel al wist. En ja, ik was er een beetje naar aan het uitkijken. Dat was leuk. De laatste winnaar is wel een heel ongewone secretaresse. Nancy werkt samen met haar man in een frituur. Het was dan ook hij die haar inschreef. Zij moet zijn frietjes bakken uiteraard, maar zij doet veel meer dan frietjes bakken. Zij doet ook papierwerk, de boekhouding, er komt veel meer bij kijken dan de mensen denken. En toen ik op de tv de uitdaging zag, toen dacht ik ga dat zeker een keer inschrijven. Want elke secretaresse verdient een bloemetje op secretaressendag.